Onlangs mocht de pers een kijkje nemen op het Floriade-terrein dat bijna af is. Verantwoordelijk voor het ontwerp van het terrein is landschapsarchitect John Boon. Toen hij 5 jaar geleden de opdracht kreeg, was het voor hem een droomjob. Ik moet me echt elke ochtend wel even knijpen van is het allemaal echt. En naarmate het vordert nu wordt het natuurlijk gewoon steeds leuker als je ziet dat het ook allemaal gerealiseerd wordt. Dus ja, prachtige baan. En ik heb er enorm van genoten. Het waren 5 superjaren. En, het ontwerp, waar heeft u nou rekening mee moeten houden? Nou, er waren nog wel wat randvoorwaarden in het gebied. Het is onderdeel van de ecologische hoofdstructuur, dus we moesten ook met de natuur rekening houden. Er ligt heel veel cultuurhistorie in het gebied waar we rekening mee moesten houden. Het is een gebied waar het grondwater beschermd is. Maar al die dingen bij elkaar die hebben juist eigenlijk een heel bijzonder plan opgeleverd. Omdat je met al die dingen rekening moest houden, moet je creatief worden. Proberen dingen te verbinden en ik denk dat het juist daardoor een heel mooi park is geworden. De Nederlandse Tuinbouwraad is eigenlijk de initiator van de Floriade. Voor de Tuinbouwraad is de Floriade een visitekaartje van de mogelijkheden op het gebied van tuinbouw. Een wereldtentoonstelling is natuurlijk een voorrecht om te kunnen organiseren. Degenen die dat ooit bedacht hebben, die hebben een succesformule zonder weerga bedacht. We hebben maar 1 wereldtentoonstelling in Nederland, dat is die voor de tuinbouw. En het geeft ons de kans om de tuinbouw, die heel hoog staat aangeschreven, in het buitenland vooral, om die ook op het wereldpodium te plaatsen. Zowel voor de individuele bezoeker als voor de zakelijke bezoeker. En van het laatste hebben wij in deze Floriade veel meer werk gemaakt dan vorige Floriades. Dus we hebben een heel pakket aan symposia, congressen en conferenties weten te organiseren. Samen met de organisatie van de Floriade hier. Bent u ook tevreden met wat de tuinbouw hier laat zien? Ja, daar gaat het mee om. Ons plan, wat wij wilden laten zien, dat is volledig tot uiting gekomen. En als je dat nu ziet, hoe het op die themavelden wordt uitgewerkt en de verschillende paviljoens, hoe die eruit zien, dat is werkelijk fantastisch. Nou, we hebben gekeken of we dingen aan elkaar konden verbinden. Dus dat we niet dingetjes één voor één gingen oplossen, maar dat we van de optelling meer dan de som der delen gingen maken. Dus bijvoorbeeld als we met een watersysteem bezig waren, keken we ook of we de natuur daarop mee konden laten liften. Hè. Dus we hebben hier bijvoorbeeld hele mooie natuurlijke oevers aangelegd. Aan de ene kant is het een waterbekken, aan de andere kant laat je die natuur mee liften. En we hebben het op de laagste plek gelegd, het water, waar vroeger ook al water was. Dus dan kan je ook weer met de cultuurhistorie contact maken. Zo hebben we het gedaan door dingen te verbinden, zeg maar, er toch 1 ontwerp van te maken. Maar wel al die onderdelen daarin mee te nemen. De opening betekent ook dat er een einde is gekomen aan de mega-opdracht voor ontwerper John Boon. Hij heeft zijn kindje zien groeien, van tekentafel tot de bloembakken, van stoeltjeslift tot innovatoren. Ja, dat is natuurlijk fantastisch als je ziet dat het echt gemaakt wordt. Hè. En bij dit project is het soms ook zo dat de inkt nog niet droog is of de graafmachine staat al te draaien. En die dynamiek, dat is prachtig. En ja, straks als de mensen erin lopen, dan is het helemaal af. Want het moet natuurlijk wel gebruikt worden. Het is er niet bedoeld om hier leeg te zijn. Maar alleen al het zien hoe het vordert en hoe het allemaal tot wasdom komt, dat is heel mooi.